en heren, naar Oregon. Ja. Alright, Oregon, komt u maar. Vertel eens, je hebt een studiedag, een ganse dag, voor wat? Een repetitiedag voor wij gaan deelnemen aan het Eurofestival. Dat is eigenlijk een festival waarbij dat een podium wordt geboden voor jeugdorkesten. En dat kan heel divers zijn. Orkesten die pas beginnen, dus een opleidingsorkest die al gaat verder zijn, maar dus is nu ook steeds meer met nieuwe talenten. Mensen die al heel lang niet hebben geblazen en die dan denken, oh, ik ga toch wel muziek maken. Het is eigenlijk een soort concours. Ja, maar dan niet zo zwaar wijkend als bij een groot orkest natuurlijk. Het is eigenlijk een samenkomst voor de jeugd om niveau te laten zien. Maar ook echt een momentje te hebben om te reflecteren op het niveau zelf en welke kansen op kunnen. En wat is de reden dat je als harmonie met dit jeugdorkest door aan meedoet? Ja, wij vinden het wel heel belangrijk dat ze toch op een bepaald moment een beetje scherper best op een beter niveau zit. Om dan ook te laten horen wat ze kent als jeugdorkest. En ja, ook als ze het straks doorontwikkelen naar een groot orkest, is dat natuurlijk wel heel belangrijk. Dat ze ook weten van, oh ja, we moeten ook naar een bepaald niveau herwerken. En dus is eigenlijk ook dat de jeugd dat heel erg leuk vindt. Dus het is niet alleen het moment dat ze doorzitten en moeten presteren, maar dat zit ook voor bijvoorbeeld velen ook een moment, kunst de Scha Hermans Award bijvoorbeeld winnen. En dan krijgt de dirigent zowel als het orkest een masterclass. Dus er zit ook nog in het voor- en in het noodtraject wordt er echt geïnvesteerd om aan de toekomst van de jeugd te werken. Is het de eerste keer dat ze op concours gaan staan? Nee, we was nog een 1 of 2 keer hiervoor. Dat hebben we ook, dat echt ook met het Eurofestival met gedaan. Maar ja, deze keer dus weer. Ja, hartstikke leuk. Het liefste was ik buiten op de trampoline geweest, maar dat kan niet. Maar ik vind het ook gewoon leuk om te repeteren voor het Eurofestival. Dus ja. Wat is er volgens zich nodig om die jeugd op zo'n dag, het is mooi weer moeten doen, om ze dan toch binnen te gooien, letterlijk en figuurlijk? Nou, dat gaat eigenlijk best vanzelf binnen als vereniging. Want we doen op deze dag niet alleen repeteren, maar dus zorgen ook voor de binding onderling. En dat is natuurlijk heel belangrijk. Hè? Niet alleen samen muziek maken, maar dan moet het ook leuk hebben samen. Het zit zich vooral in dat ik de jeugd wil laten proeven aan zo gaat. Het is echt een enorme leerschool. om op zo'n podium te mogen zitten. En dan merk je het ook aan de leden. We hebben het een aantal jaar geleden ook al gedaan. Op het Eurofestival gespeeld. En merk je toch dat de spanning een heel stuk hoger is. En ik wil heel graag de jeugd metgeven dat als ze zich op die manier samen kunnen pakken, dat dan wie geweldig dat kan zien. Ook al ongeacht van het resultaat wat ze behalen, dat het enorm chic is om zich in zo'n project enorm zo samen te kunnen pakken. En dat wil ik ze metgeven. Alle partijen, alle dingen die je moet spelen, moet je die thuis ook nog oefenen? Ja, sommige stukjes bij Oregon wel, want die gaat soms best snel en dat is ook best moeilijk en zo. Dus ja, dat. Maar ik ga je een geheimpje verklappen. Misschien kun je sommige dingen ook playbacken. Dat doe ik soms ook wel. Wat doe je nog meer vandaag, behalve muziek en eten? Het is een bepaald commissie, die hebben dan activiteiten. We gaan straks nog wat oud-Hollandse spelen doen. Als het weer een beetje met zit, kunnen we zelfs naar buiten. Dan repeteren we weer. Straks hebben we nog een bingo. En vanavond gaan we een spel doen, na het avondeten. Dat heet Weerwolven. Dus dat is eigenlijk ook wel heel erg leuk om dat samen te doen. Niet slecht, dames en heren. Niet slecht. Door het is warm. Oh, verschrikkelijk. Echt niet slecht. Echt heel veel goede dingen.
agressie zit er af en toe goed in en dat is precies wat ik wil. Je wilt winnen, denk ik. Wat is er voor nodig? Gewoon het samen doen en dan lukt het wel. Komkommer of tomaat? Tomaat. Nou ja, los gewoon. Ja, allee. Ja, doe. Smakelijk trouwens.